hele groep mensen hier. Ja, goeiedag jongens. Mag ik je me vregen net? Ja, goeiedag. Mag ik je me vregen net? Hoe die ik het op de horen, hè? Dan gaan we nog aan horen, hè? Ja, sure. Nou, ja, dankjewel. Nou, goeiedag meneer. Goeiedag. Wat ben je on van? Nou, we zijn correct in de Mekta West. Kwamen we naar buiten met één ruzie met een peer. Wat dan? Ja, dat was een van die mensen die dachten dat ze alles weer een tovertredje. Nou, zei de haan in de boes. Ik zei, wat haast in de boes. Ja, ze doen niks meer. Ze doen niks meer. Nee, ja, dat weer raar. Maar nu ben we weer, we hadden rust, de vrede kunnen bewaren en nu ben we weer. Je had goed het de-escaleren kent. Jazeker. Ze kwamen meteen naar buiten, dus ze zagen ruzie. Ik denk, dat maakt me net. Nee. Had geen hier wat over, nou? Ze zorgen een ruzie, maar ze konden bij hem niet krijgen. Precies, ze maakten vierde ziekje. En zo ben we hier. En nu maar we naar school. Oh, wat voor lessen komt er nog om dan? Vooral met coachgesprekken of zo. Zoiets. Coachgesprekken? Ja, het slaat helemaal nergens op, maar goed. Je wordt gecoacht. Ja, juist hem. Wat we beter kennen, wat we bedanken hebben, zulke dingen. Ken dat ding beter dan? Nou, bij u net. On u kan net. On hun kan wel, maar... Wat doe je helemaal net? Wat voor opleiding doe je dan? Alleen werk, nieuw voor jou. Ja. Maar zo dat. Maar jongen, nou, nog voor weekend zou ik zeggen. Ja, je merkt, juist hem. Dankjewel, hè. Nou, ontzettend, hè. Hoi. Geweldig. Nou, hartstikke mooi. Nou, hier zit meneer de wachten op de beurs hier. Had een heel mooi hoenekop-shirt doen. Ah, ja, zeker zo'n mooi shirtje. Persoonlijk van Emiel gekregen. Dus, ja. Je bent een groot fan van de hoenekop? Ja, groot fan inderdaad. Ja, ik heb 1 jaar stage gelopen bij de Hoenekop. En daarna nog een beetje wat bijgebeund daar. En ik heb wat voor de sociale media gedaan. En ik draag ze een warm hart toe. Prachtige band. Dus... Maar stage erin als zanger, doe best aan te opvolgen? Nee. Ik regelde de sociale media. Dus ik schreef wat teksten voor de posts op Facebook. En ik editte de video's, ik maakte foto's. Eigenlijk, ik deed alles voor de sociale media voor de band. Voor een jaartje samen met samen met 2 andere stagegenoten. En met Emiel natuurlijk. Dus ja. Klinkt wel als een leuke stage. Ja, het was een hartstikke leuke stage. Een van mijn leukste stages die ik tot nu toe heb gehad. Ja, erg wel. Dit is net in bus, toch? Nee, dat was niet de bus. Ik heb bus 20. Die komt straks over een paar minuutjes. Dus naar Burgum. Was naar Burgum, hè? Ik moet naar Burgum, ja. Wat is in Burgum te beleven dan? Ja, niet heel veel. Nee, je hebt het rood hert natuurlijk, maar ik hou niet echt van zuipen. Dus ik luister lekker muziek en ik geniet van het leven. Dus... Je bent net een soeplap. Nee, ik ben geen soeplap, nee. Nee. Was ik wel een tijdje, maar nu niet meer. Ben je van de drank afgestapt? Ja, en van de wiet ook. Okay. Nou, mijn vader zei dat heel mooi. Het leven is te mooi om jezelf de hele tijd te verdoven. Dus ik vind nuchter door het leven gaan toch wel het mooiste wat er is. Maar ben je dan helemaal nuchter? Nu wel, ja. Ja, ik rook, maar dat is het enige wat ik doe. Meer heb ik niet nodig. Nee, maar ik bedoel, je neemt niet af en toe gewoon 1 biertje of zo? Nee, ik heb nu denk ik 3-4 weken niet meer gedronken en 1,5 maand niet meer gebloot. Dus, en het bevalt me wel. Ik vind het lekker. Je bent een stuk beter. Of, je bent een stuk meer jezelf. En je leidt jezelf niet af met hoe je je voelt. En je verdooft jezelf ook niet. En dat vind ik heel fijn. Dus, maar mis je het niet dan? Soms wel, op de moeilijke momenten. Maar het blijft toch wel beter om nuchter te zijn. Want je lost er niks mee op. Je stelt het alleen maar uit. En dat is... je kan het beter oplossen dan uitstellen. Want van uitstellen komt niks. Dus... Goed bezig heb ik wel door. Nou, bedankt. Maar goed, dan nog maar kort. Denk je dat je het lang gaat volhouden of hoe moet ik het zien? Ik denk dat ik het wel lang ga volhouden, ja. Ja, ik heb zo'n app ook op mijn telefoon waar ik bijhoud hoe lang ik al stop ben met blowen en met drinken. En dat geeft me ook weer motivatie om door te gaan. Dus... Zit er een plan achter dat je denkt van, goh, ik ga het een jaar proberen of een paar maanden? Zo lang mogelijk, hoe lang ik het volhoud. Dus ik zie wel hoe het schip strandt. Wat je natuurlijk vaak hebt, is een beetje dat je sociale druk hebt natuurlijk. Hè? Dat mensen natuurlijk, ga je met vrienden weg en ben je daar een beetje tegen bestand? Ja, ik ga bijna nooit uit of zo. Ik vind dat helemaal niks, die drukte. En je kan niet echt een goed gesprek houden of volgen. Nou, muziek is vaak wel leuk, maar ik ben meer fan van rock uit de jaren 60 en 70. Maar mijn vrienden zijn daar geen fan van. Dus dan heb ik ook niemand om daarmee naartoe te gaan. Dus als ik dan ga ik alleen. En dan kies ik sneller voor gewoon een frisje dan een biertje of een cola Berenburg. Ik vind het heerlijk, alleen ik vind de verdovende factor niet leuk. Of niet fijn.
Nee, sommige mensen die drinken natuurlijk juist vanwege die verdovende factor. Ja, en ik begrijp ook heel goed dat ze dat doen. Want er is genoeg gezeur in de wereld om jezelf te verdoven. Want dat gaat heel slecht. Alleen, je moet eigenlijk een gezondere manier vinden om daarmee om te gaan. Zonder afhankelijk te zijn van een middel als alcohol of iets, vind ik. Maar hoe ben je nou tot deze inzichten gekomen dan? Dat kwam opeens. Ik had opeens geen zin meer om te blowen. En een week later besloot ik ook van, ik stop met drinken. Dus, en het bevalt me hartstikke goed. Dus de muziek komt beter binnen. Ik ben helderder. Alles is eigenlijk beter. Dus, ja. Nou, goed om te horen, man. Hey, ga zo door. Ja, bedankt. Ja. Komt goed. En een noffelijk weekend. Ja, hetzelfde. Ja, dankjewel. Nou, ik denk die bus die komt ergens wel een keer tussendrom, maar... Ja, die bussen komen hier altijd te laat. Nou ja, we zeggen nee, dit is nummer 3. Kan me gebeuren. Ja, nou, daar hoef ik niet heen. Weet ik Nee, daar hoef je echt net in, hè? Ik is beter nuchter maar heel dan uitkomen. Dan kun je... Inderdaad. Nou, best, we zullen in verder. Hey. Dankjewel, hè? Hey. Dag nog, hè? Ja, hetzelfde. Hoi. Hoi. Maar dan hebben we eerst in. Dan ben je de 4 foto's. Jij hebt jou net gehoord. Hier, kunnen we tot gas in en zo. Ken dat wel? Nee, dat ken ze niet. Dan mag ik zo. Nou, Zo. Wat huilen, hè? ja, dit komt uit de luchtbak mooi. En dat houden wij apart, want dat is aluminium en dat geeft weer apart voor. Nee, dit is aluminium, dat is bouwen sloop en achter hebben we een ijzerbak. Dit praat ze al dan gemaakt. Ik denk dat hier, ja, ik weet niet. Ja, oké, ja. Had je nog een mooi weekend gehad vorige week? Want dit sprutste je vorige week natuurlijk. Je moest je dochter helpen, dan moest je klussen. Had je een klus geweest? Ja, ik had wel druk om, ja. Ik sneurde heel dag. Nou ja, sneurde jong net. Dus ik ga snijden, had ik niks dingen. Dat zou wat. En nou je weer vol onder de bakje ook wel. Ja. Een beetje mooier ben we over klaar. Ja. Dus dan gaan we naar een werkje. Een squallen week. Zit je door de hele provincie of hoe mag het zijn? Ja, wij gaan altijd naar voor. Nou, het loopt net zoveel, maar we ben ik wel zien, Grens, Drenthe wel. Ja. En al je sloopwerkzaamheden, in ieder geval, ja, zulke dingen, ja? Ja, we naar de sloop, al week dan. En alle takken van ons die hadden we groenwerk. Ja. Een beetje, nou, schande dat je alleen maar in de sloop, je zou alleen maar hoe dingen ze wel uittakelen. Ja, en nou ja, we zien wel zo het opgebouwd wordt. Oké. Zie ik wel. Maar ja, kleren, het is je werk, hè? Ja. Ik kan het net verzekeren. Nou, dan maar ophoren zo. Ja. Nou, dan is hier nog een heel fijne voortzetting van je werk. Ja, dat wordt zo. Ja, prima. Hoentje. Hoi. Ja, hetzelfde. Hoi. Zo, dit is de aluminiumbak, de horen de isolatiebak. En die horenbak ga ik net goed zien wat voor bak dat is. Maar ook goed zien, hè? Je moet dat telkens maar een beetje scheiden. Hè? Je moet het maar zien van, hé, de brandweer hier. De brandwacht. Kom eens, zo. Daar is het. De spuitgasten. Ja, daar is het. Ja, in achteruit. Ja, een draai, een stuur. Nou, maar zien. De lachjes knipperen je wel, maar wat dat nou verder inhoudt, weet ik niet. Dat is van mij net omdat ze nou een zin om te spuiten, toch? Het is oranje log, maar zoals gevarenlog gebroken, toch? Ik weet van niks, joh. Dan kom je weer een bus komen, dan gaan ze een soort van oefening dan. Weet ik net, maar ik krijg mijn raap hier het roer. Oh, raap, ja. Ja, oranje log, maar zoals gevarenlog gebroken. Dus krijg je bij de knipperlog nog, dus wie wel? En wat moet er gebeuren? Nou, dan praten we even met jou. Ja, praat. Ja, praten we. Ja, ken wel even. Ja, want Ja. je valt me wel op, want je gaat een hele mooie, ja, wat is het, een baan om me hollen. Raad eerst mijn leeftijd maar eens even. Ik moet je leeftijd raden. Ja. Oh ja, jeetje, nou, weet ik het, 82? 91. Dat tikt erin, hè? Nou, inderdaad, ja. Ja, dan word je op straat aangesproken ook nog. Ja. Waar ben jullie, van Friesland? Of, De Friese vlogger. Oh. Waar zit de zender dan? In Leeuwarden? Ja, in Leeuwarden. Oh ja. Ik heb op Mercurius een 1,5 uur praten in het programma. Kan je mij opzoeken, hoor? Onder mijn de Rensma. 1,5 uur bij Mercurius praten, weet je wel? Ja. Hier bij de Prinsentuin. Dus dan heb je heel verslag. Als je dat erin zetten wil. Maar ben je al een Leeuwarder? Ja, ik ben Leeuwarden, ja. Praat je ook Leeuwarders? Ik praat ook Leeuwarders, ja. En ik versta Fries en dan houdt het ook mee op, hè.
Ja, een beetje. Als ik half Fries hoor, dan kan ik ook half Fries met praten, weet je wel. Maar gewoon wacht ik me er niet aan. Wat vind je van het Leeuwarders? Nou, Leeuwarden is een prachtige stad. Ik loop hier gewoon. Het is om een genot hier te lopen, man. Er staan in de rijen om visjes te kopen. En die doet dit en die doet dat. Mooi, ik ken dat niet. En ik moet altijd over de Nieuwstad, de Sint-Jacobstraat en al. Ik moet de stad eigenlijk helemaal even bekijken, altijd. Elke dag. Zweefde er buiten en buurten heen, weet je wel. Ja, ik heb mooi met zo'n leeftijd, weet je wel. Ik wil zeggen, ja, elke dag erheen, maar ja, ik 100 jaar wil ik nog wel even rondzweven. Of niet? Ja, maar wat vind je van de Leeuwarders, de taal? Leeuwarden is hartstikke mooi, maar het is een stadstaal, hè. Vroeger, jullie weten dat natuurlijk beter dan mij, maar de stadstaal is verspreid door koopmannen. Die van dorp naar stad gingen. Daarom liggen de wegen er ook allemaal zo in. Die zandpaden, als je naar Sneek toe gaat, dan heb je 34 bochten. Maar er werden vroeger allemaal paden geweest langs gingen. Daar moesten langs bij die boerderijen en zo, weet je wel. Daar ligt het er ook allemaal zo in. En zo ben die talen ook van. In alle steden al een beetje Harlingen, Franeker. Er zit niet zo verschillend, het is een beetje wat anders. Maar het is allemaal. De stadstaal die zit in alle 11 steden. Praten je ook Leeuwarders? Ja, nee, ik praat jongens. Alles wat me voor de mond komt, zoals ik het geleerd heb. Douw en deur zeggen we wel, wees wel. En herstad ook gehoord. Nou ja, dat is eigenlijk niet eens verstand van Nederland. Herstad ook gehoord, weet je wel. Dan praten we alles aan elkaar vast. Herstad ook gehoord. Dat zo praat je en dat soort dingen. Maar gewoon praat je een klein beetje naar het fatsoenlijke verstaanbare toe, weet je wel. Als je een beetje helder in je hoofd bent, denk je, een ander moet je ook wel verstaan kennen, hè. Kennen en niet kunnen, zeg. En weer kennen, weet je wel. Of kannen? Ja, of kan ook nog wel. Het kan, het kan, het komt. Ja, hartstikke mooi. Heel mooie jasje, jongens. Hey. Ja, dank wel. Ja, die motor. Jij hebt het uniform van de firma aan, dus. Nee, dit is ook een motorjas. Oh, nou, een mooi verhaal. Ja, maar... En ik ben muzikant geweest. Ik heb 40 jaar in een matador zitten. Accordeon, piano. Misschien ga je het op... Maar van waar de baan om je hollen? Oh, dat gaat een beetje raar zitten, joh. Weet je wel, hier. Een man met sommige kale kop, die kan nog zien dat ik een bosje haar heb, weet je wel. Zo gaat dat dan. Ja, ik ga geen hier mee, maar joh, wel. Ja. Nou, in ieder geval, en we blijven lachen, hè. Ik ben lachend geboren misschien, maar ik lach nog altijd, weet je. En dat is het mooiste ervan. Het is levenslust, hè. Ja. En had je al een groot gedeelte van de station dan? Nou, ik ben over die kant de stad omwezen en de singles, ik met alle singles. Zomers langs de mooiste haven van heel Nederland, hè. Prinsentuin, hè. Uit de boten daar liggen. Mooi kan je niet een haven vinden, hè. Nou, dan moet ik ook elke dag moet ik al even... Ja, nou is dat gebeurd met de schip, maar elke dag is er een sprookje daar doorheen te lopen. Net voor je bij de vakantiegangers. Die lopen daar ook rond, weet je. Zo gaat dat dan. Je voegt je er gewoon tussen. Je geneert je er wel van. Hè? Je geneert je er wel van. Ja, maar kijk, hetzelfde als mensen naar Amsterdam, maar dat die tussen de reizen lopen. Je bent allemaal één soort mensen, weet je. Je kent het verschil ook niet meer uit elkaar. Nou, hoop dat jullie weer mooie berichten erop krijgen. Ja, ik denk het wel. Aanhouden. Of niet? Dat is ook leuk. Ja, misschien wel, hè? Misschien wel. Als ze maar eens praten willen. Ja, ik vind dat hartstikke mooi, ja, niet? Wat zei je? Mooie vrouwen is hartstikke mooi, toch? Een mooie vrouw is mooi, ja, toch? Ja. Daarom. Nou, je komt wel een paar tegen, hè? Al krijg je ze wel aan de praat. Maar had Ljout dan wel een mooie vrouwje? Hè? Had Ljout wel een mooie vrouwje? Ja, ik ben een muzikant geweest, weet je, al 40 jaar. Piano, accordeon, keyboard, dansmuziek heb ik gemaakt. Dan kwam de vrouw op al. Ja, je krijgt altijd wel een dikke knuffel als je daar weer terugkomt bij die zaken, weet je wel. Al bekend, weet je wel, zo gaat dat dan. Ja, hartstikke leuk. Ja, want je bent natuurlijk al 91, maar hoe is het met de vrouwen dan? Nou, kijk, ik heb wel een hoop jaar gewoon in het praten met vrouwen, weet je wel. Maar mijn vrouw is dan maar 62 jaar geworden. Maar dan kom je van alle vrouwen tegen. Je kan niet één uitzoeken, weet je wel. Dan moet je naar zo'n avond gaan, dat doe ik niet, weet je wel. Maar je krijgt van een hoop contact wel, weet je wel. Ik kan soms zeggen, wat een mooie hond heb je, weet je wel. Je mag natuurlijk niet zeggen, wat heb je een mooie poes, want dat klinkt weer heel raar, hè. Dat heeft die hoge meester op school ook gehad, weet je nog wel. Heb je dat verhaal gehoord? Nee. Nou, die vrouw die had een tasje gemaakt van heel mooi beestenleer. Maar de hoofdonderwijzer van de school, de rector, dus dat was eigenlijk een bazaar daar.
Het was een van zijn medemensen. En dan had hij van zijn eigen poesje gemaakt. Dat had hij nooit moeten zeggen. Er is een rechtspraak en al van komen, weet je wel. Is zwaar. Dat is wat grap mooi, hè. Alleen nog omdat hij dat zei. Het wordt poes. Ja. Dus dan moet je zeggen, hij een mooie hond of een mooie kat. Dus je moet ook altijd op je woorden denken. Ja. Dat denk ik er ook om. Nou, in ieder geval... als je maar een goede vraag hebt, weet ik niet. Ik weet het niet Ik meer. kan een goed antwoord op geven, weet je wel. Je houdt heel goede antwoorden, jongen, toch? Waar wonen jullie zelf? Ik weet niet wat. Oh, wat? Mooi man. Ja, nou, daar gingen we vroeger heen naar de cruisewagen te zeilen. Mijn grootvader had een zeilboot met de cruisewagen te zeilen, weet je wel. Dat is het zeilen al niet. En mijn vader had 5 broers, die had ook allemaal een boot. En dan gingen wij als kinderen zijn ook allemaal mee. We moesten mee als ballast. Had het hard waaien, weet je wel. Met die schoukers, met die mooie zeilen erop. Hartstikke mooie tijd. En ik ben van huis uit op een kwekerij opgegroeid. Hè? Want mijn grootvader die had een kwekerij aan de Padmarken. En die kreeg 5 zonen. Die 5 zonen kregen ook alweer een kwekerij. En die 5 zonen die hadden ook alweer zonen op een kwekerij. Daar ben wij weer het derde gedeelte van. Daar kwamen op de veiling hadden we 25 mensen in de familie. Op de veiling bij elkaar met grond en fruit kwamen. We zagen elkaar ook iedere week. Weet je wel? En gewoon een kwekerijfamilie in Leeuwarden. En er is Hoe heet die familie dan? Rinsma. Rinsma? Ja, mooie naam niet. Maar in ieder geval, Ja, we zullen in verder zijn. de spullen zijn allemaal weg, weet je wel. De kwekerij zijn allemaal weg. Het is allemaal naar de polders gaan, heel uitgestrekte landen met... van die, Wat kweek je dan? nou, van alles wat door. Bomen, fruit, appels, pruimen en groenten. En groenten onder het glas, weet je wel. Kassen met tomaten en zo. Hartstikke leuk. Lekker. Maar als je een keer een stukje bij aankoppelen, dan moet je dat even van mijn cursus even opvragen. Ik zal even zeggen, joh. Dan kan je wel een stukje uitknippen of zo. Wat kan ik het vinden dan? Nou, Leeuwarden Toen heet het. Leeuwarden Toen. En dan komt er een programma, daar heeft elke vrijdag heeft ze gasten. En dan zeiden die 2 man, we hebben vanavond een bijzondere gast. Wat dan? Dat is mijn Rinsma, daar hebben we vast aan houden, want we hebben een goede babbel. En ze jongen, zo ging dat al. Dat is 10 jaar geleden hoor, dat ik heb was. Nou, hartstikke leuk joh. Nou, net dan. Nou, tegen dank, hè? Ik zou zeggen, Foeske met hem, hè. Ja. Dat is een Leeuwarden. Oh, ja, gewoon een box? Hè? Oké, maar het hier meisje ook wel. Hoe krijg je een box? Wat een box, man? Ja. Zo, huppakee. Nog een keer, hebben we het goed op net. Ik kleur weer te hand, jongen. Ja, sorry, joh. Ja, mooi bruine handen. Ja, je bent niet... Ja, maar jij bent bij de boot. Ik zit er bij de binnen, Ja, joh. hier. Ja. Nou, dan boxen net. Hey. Box. Nou, Dat is een box. bedankt, hè. Hartstikke Ja, leuk. ja, ook bedankt, Ik hè. hoop dat we dan hebben. Jazeker, ja, dankjewel. Dankjewel, Meindert. Ja, wie stilt een stukje? Ik wil Bram wel een opstukje. Die kan hem. Komt goed, ja. Hey, dankjewel. Hoi. Ja, je jongen hier niet, man. We zijn joh. Je jongen hier. Je bent verder dan. Hé. Je jongen hier. We zijn verder die man rent. Oh, ik ga weer verder, hè? Ja, nog een vraag. Ja. Ah, goeie. Hey, hoi. Ja, bent je, maar die hek? Ja, drukte, hè. Met de Ja. band. Oh, We zijn ja? los. Oh, ben je los? Ja, blinder, hè. Ja, blinder. Ja, ik zei laatst nog dit even is niet wel, komen. Ja. Ja, we volgen elkaar. Oh, sorry. Ik wil eens meneer nog even. Ja, sorry. Maar Ja. toen heb ik een uitzending konden we ook zien op tv, hè. Daar heb ik ook een opname van. Dat zonden we ook uit. Maar zenden jullie ook wat uit? Ja, op YouTube. Oh. Ken je dat, YouTube? Nou, dan moet ik zo even opzoeken laten. Dan komt het erop. Weet je nog, uw zoon met JMC, de Friese vlogger, had me geïnterviewd. De Friese vloggen. Ja, de Friese vlogger. Vloggen, wat is dat? Vloggen. Vlaggen. Vlogger. Wat is vloggen? Wat is dat? Ja, dat is dan ga je een camera bij en dan film je jezelf. Oh ja, de Friese vloggen. Oh, en dat is, daar helemaal spul opstaan al. Ja, de wereld, ja. Nou, zeg ik dat even zeggen. Ja, Hartstikke best, ja. bedankt, hè. Ja. Hey, Nou, Joëk, hè? jongen. Ja, Joëk, succes, hè? Ik weet Hoentje. niet hoe we gaan terug gaan, maar misschien wel dan, hè? Ja, zeker, ja. Hoentje, hoi. Als we ijdel ben ik ook wel weer... Ja, nee, tuurlijk. Ja, gelijk. Het wordt even een romsje, hè? Ja, ja, gelijk. Hoi. Hey, hoi. Zuster meer, ik kom even vragen. Oh, sorry, ja. Er zijn natuurlijk meerdere mensen hier actief in Ljouwert op het net van de media. Hè? Zoals bijvoorbeeld Omroep Leeuwarden, maar hartstikke 058 online. En als ik me net verzin, dan zit daar een meneer van 058 online, die zit hier te filmen. We kunnen even zien wat zo'n dwaan ben, even zien. Want het ziet er heel professioneel uit, hè? Door eens we zijn met een camera in de hand. Dit is maar een mooi schouderstatief. We rennen er even omheen, hè? Zo. Oh, zo is het kleren, dat is mooi. Dat is mooi. Dan kan ik hem gelijk even vrij. Ja, goeiedag meneer. Hey. Hoe ben ik even aan het filmen? Ja, ik ben ook even aan het filmen. Nou, hoe gaat het? Ja, prima. Ja. Oh, de zender. De zender wat je wel weer omgaat.
Ja, hij wil verder. Ja, oh ja, maar ja, het is scootmobiel meneer. Maar hoe is het voor 058 online? Ja, van 058 online. Ja. Ja, want eerst ging je hem nog een interview, maar die is voortgegaan. Die is naar Leeuwarden. Ja, maar ja, ik heb nog niks van. Hij is jong bij Leeuwarden, dus zie wel. En dan moet ik het zelf even doen, hè? Ja, doe maar zelf. Ja. Hoe bevalt dat? Oh, je best. Ja. Ja, mensen gewoon wat praten. Jawel. Dat gaat heel goed. En praat je ook Leeuwarders? Ik ken ook wel Leeuwarders, ja. Ja. Wat viel van het Leeuwarders? Leeuwarders, ja, ik ben er niet met de pap blijven liggen. Ik ben echt een Fries, maar ik vind het wel een mooi taaltje, toch? Ja. Maar hoe ben je nou in jou dan? Ja, al 8, even de tel goed. Dat zijn 54 jaar of zo. Ja. Hij wordt louter dan wat oernaam, maar net. Ja, wel een beetje, ja. Vind je het ook een mooie taal dan? Oh, ik vind het wel wat hebben, toch? Ja. Ik praat het niet altijd natuurlijk, maar als ik met de Leeuwarden praat, dan gaat het best, ja. Vind je het een moeilijke taal? Een moeilijke taal. Leeuwarders? Ja? Nee. Ja, om te schrijven wel natuurlijk. Ja, het is even anders dan Nederlands. Ja. Het heeft meer van Nederland dan van het Fries. Ja. En dan ben je weer op de markt. Heb je nog een bepaald onderwerp dan? Weet je meestal gewoon interviewen? Een bepaald onderwerp. Nou, ik vraag gewoon wat brengt die hier op de markt en dan krijg je wel een verhaal uit, niet? Ja. En dan moet je even doorvragen, toch? Dat wisten we alles van, toch? Ja, dat doe ik wel eens, ja. Nou, dat zit wel. Ja, nou, ben je nog. Hey, dankjewel, hè. Oké. En succes natuurlijk, hè, collega. Ja, bedankt. Zit ik in? Ja. Wanneer komt het erop? Ja, je hoort even, je hoort vlaggen, maar je hoort even, ja. Leuk toch? Ja. En dan daarna het woord fris. Ja, precies. Ja. Leuk. Ja, jong. Zeker. Nou, succes. Hij is dan al een cameraman. De klanten. Hé, jongen. Wil je gewoon snel vragen of heb je klant? Heb je druk? Oh, zo kijken. Als ze druk of niet? Nee, valt met. Ja. Dan zitten we te kwart hoor, want anders dan bestaan de klanten kwijt, hè? Ja, we hebben nooit, hè. Klanten willen graag aandacht hebben, hoor. Maar probeer ook even aan te voelen of ze eerst even kijken of oriënterend bezig zijn en dan erop af te gaan. Dus dat vind ik zelf namelijk ook heel irritant. Hè? Als je in de winkel staat en iemand komt op je af. Kan ik helpen? Ja. Gewoon even rustig even kijken en dan ziet het vanzelf wel. Wat is jouw idee over het Leeuwarders, de taal? Ja, dat is toch een hartstikke mooi taaltje. Hè? Dus ja. Daar ben ik wel groot fan van. Over het algemeen spreken we wel ABN, maar in een stad met mensen, Leeuwarders onder elkaar, dan schakel ik wel over op het Leeuwarders. Spreek je het goed dan? Nou, het kan altijd beter, maar ik spreek het wel een beetje, meestal. Vooral het weestal, hè, dat erachter. Ja. Vind je het echt een mooie taal? Nou, officieel is het een dialect, hè. En het is een mooie taal. Ja, het is een gewoonte geworden. Dus of het mooi is, ja, je raakt ermee opgegroeid. En je bent wel trots op je roots waar je bent opgegroeid, dat wel. Dus in dat opzicht is het een mooie taal. Want je spreekt dus van jezelf geen Leeuwarders, hè? Je zegt meestal ABN. Je hebt het thuis niet meegekregen? Mijn moeder was Amsterdamse. Mijn vader komt ergens anders vandaan. Dus we zijn gewoon met Nederlandstalige ABN opgevoed. Maar ja, ik ben wel net niet geboren, maar wel getogen in Leeuwarden. Dus je vrienden die spreken allemaal wel Leeuwarders in je jeugd. Dus dan raak je er wel mee opgegroeid. Ja. Of zeggen ze dan soms wel eens van, nou, dat Leeuwarders van jou, dat lijkt nergens naar. Als ik wat te veel bier op heb, ja. Dus dan, maar dan schakel ik ook wel zo over op Fries, maar dat klinkt ook helemaal niet. Dus mijn vriendin die schaamt me dan voor me. Van jou even op en dan, ja. Ja, sommige mensen ook wel een beetje, even, dat klinkt een beetje ASO of zo. Een beetje ja, zoiets. Nou, ik was een keer met een voetbalploeg, waren we in Amsterdam, een weekendje weg. En toen op een gegeven moment zaten we aan de bar van het hotelletje, het hostel moet ik zeggen. En toen zei die barjuffrouw van, is dit een act wat jullie houden? Ik zei, wat dan? We praten altijd dit meestal. En dat kon er bij haar niet in, dat geloofden ze niet. Dus nee. Dus dat dachten zo tot typetjes. Ja, dat dachten ze echt inderdaad. Dus ja, het is net hoe je het interpreteert. Dus ja. Nou, grappig om te horen. Hey, dankjewel. Ik ben namelijk bezig met een serie over verschillende dialecten. Ja. En Leeuwarden speelt er ook een rol in. Ja, moet je vooral doen. Hartstikke leuk. Ja, top. Compliment. Nou, super, hey, dankjewel. Ja, nou, succes. Voor mij, nu lopen ze weg. Hè? Nou lopen ze verdikken net weg. Ja, komen ze misschien wel terug. Hè? Dus, ja. Nou, best, dan gaan we verder kijken. Hey, dankjewel. Hè? Zet hem op, graag gedaan. Jullie ook bedankt voor de aandacht. Ja, is goed joh. Succes. Hoi. Goeiedag even. Mag ik wat vragen, mevrouw? We maken een video hier in Ljouwt. Dan praten we met de mensen. Oké, dat is mooi.
Ja, toch? Ja, zeker. Ja, Waar wil je het over hebben dan? ik ben heel benieuwd wat hij nog in het poetje zit, Jere. Nou, wij hebben even een lekkere kibbeling gehaald. En dat is lekker. Dat doen we meestal vrijdagmiddags even naar de markt. Als het droog is, hè. Want het moet wel mooi weer wezen. Het is in ieder geval droog. Ja, daarom. Het is droog en we hebben het hartstikke gezellig altijd. Even de markt over, even wat lekkers halen. Ja, toch? Ja. En dan ben je zo samen, zat ik hier op een paard? Ja, dat is mijn man. Oh ja. En wij hebben toevallig allebei een scootmobiel. Ja. Mijn man heeft hem al veel langer dan dat ik hem heb, hoor. Maar goed, ik heb hem nu ook al wel meer dan 10 jaar. Ja, Je zit ik al kan meer er niet meer zonder. Maar kun je er dan ook gewoon rennen dan, of mag het zien? Jawel. Ik kan thuis gewoon door het huis lopen. Maar ik kan niet buiten, want dan ga ik vallen. Oei. Ja, dus dat moeten we maar niet hebben. Nee, maar we genieten gewoon van het leven. Hè, ik zeg altijd tegen mijn man, we zijn hier op vakantie. Hè, onze laatste jaren, we hebben vakantie. Ja. Hè? Fijn thuis. Nou, daar moet je ook al dankbaar voor wezen, toch? Kom je hier uit je auto? Of, Ja, we wonen hier in Leeuwarden. Ja. Komt u hier ook vandaan? Ja, ik ben een Leeuwarder. Ik ben hier geboren en opgegroeid. Maar ik heb zo'n beetje 30 jaar in Kampen en IJsselmuiden gewoond. En wij wonen nu samen hier. Van 2001 zijn we hier samen, hebben we hier een huis gekocht en zijn we hier komen wonen. Ja. En ik was blij dat ik weer in Leeuwarden terug was. Ja, hè, wat dan? Ja, dit is mijn plekje. Ik bedoel, ik moet de toren van de Voorstreek, kon ik vanuit de Willem Sprengenstraat, dan kon ik altijd de katholieke toren, kon ik vanuit mijn slaapkamertje, kon ik dat zien. Nou, dat is mijn thuis. En ik kan hem nou iedere keer zien. Ja. Praat je ook wel lief anders? Echt, dat platte Leeuwarders vind ik heel erg. Vind ik lelijk. Oh, wat dan? Nou, dat is stouwen en douwen en wat gaast en wat doers. Nee, daar hou ik niet zo van. Nee, maar dat komt ook omdat ik natuurlijk zoveel jaren daar heb gewoond. Dus ik kan wel het dialect van Kampen en van IJsselmuiden, dat ken ik wel. Maar dan praat je niet dat platte Leeuwarders. Dat is echt niet mooi, hoor. Ik vind het niet mooi, nee. Wat zit... Vind jij het mooi? Nou ja, zoals Jeffrey praat wel, op Ja, dat platte. ja, En zo die is praat- geboren in Kampen. En die praat plat Leeuwarders. Die wonen hier nou ook, onze dochter. Ja. En hij is nou ook trouwd en heeft al 3 kindjes. Maar als je hem hoort praten, dan zeg je van het is een Leeuwarder. Ja, werkelijk. Zo plat Leeuwarders. Die had het gewoon oornaam. Ja, ik ken namelijk niet goed Fries, kan het wel verstaan. Maar ik waag me er maar niet aan om Fries te praten. Want dan maak ik allemaal stomme fouten. Ik ga me niet zelf voor skut zetten. Dat doen we niet. Nou, prima. Dan zit je in verder, want ja, je moet de kibbeling in het koud worden letten, hè? Nee, we gaan lekker eten. En nou, ik zou zeggen verder nog fijne dag jullie. Dank u wel, je merkt, hè? En eet smakelijk. En waarvoor nemen jullie het op? Wat zijn jullie aan het doen? Voor de Frieske vlogger. Ik ga een YouTube-kanaal. En ik praat daar gewoon ja, in Ljout of op oren plakken. Maar de meesten komt strijden. Nou, hartstikke leuk. Nou, succes verder. Nou, dank u wel. Je merkt ook. En nogmaals, eet smakelijk. Ja, kijk, ja, zeker. Dank u wel, hè? Hondje. Hoi. Wat ga je om? Wat is dit? Wat is dat voor dit? Wat is dat? Ja, een leeg biertje. Waarvoor krijg ik een vraag? Goeiedag. Ga gewoon erbij staan. Maar ik vind het een mooie bril. Dankjewel. Ja, mooi, hè? Dus er zit een geheimpje in. Kijk, ja. Kijk, je kan achterom kijken. Ja. Oh ja? Ja, niet tegen iedereen zeggen, hè? Maar werkt het ook goed dan? Heel goed. Heel goed. Ja. Dus als je iets vergeet, kan je het gewoon weer zien. Maar joh, ga hem nou op hollen zetten. Ja, kijk. En als ik zo kijk, kan ik gewoon precies zien wat die man achter me doet. En wat doet die man dan? Hij loopt met zijn groene tas. Als we zo staan. Ik heb die bril ook. Ja, is goed, hè? Hij is 2 euro. Hartstikke. Ik heb hem ook. Dat was 2,50. 2 euro, man? Ja, bij de Solo. Goeie tent, hoor. Goeie toko.
Waar staat Kan mijn bril niet eens. Waar zijn jullie? Ik heb een YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Ah, kijk. En jullie stellen mensen vragen hier. Ja, klopt, ja. Brillen. Nou ja, nu toevallig, omdat deze bril valt me op. We hebben de solo even gepromoot. Nou, leuk. Ja, leuk. Waar kom je bij? Kom je weer uit Dout? Sorry, waar? Komen jullie uit Leeuwarden? Oh, nee. Ik kom uit Rotterdam, dus ik kom hier helemaal niet vandaan. Ik kom uit de Randstad. Oh, wat brengt jullie hier in Leeuwarden? Dat is een gozer. Dat is een vriend van ons. We maken muziek en hij produceert. Dus vandaar. Oh, wat voor muziek maken jullie dan? Popmuziek, Nederlands. Dus hij kan heel goed rappen. op TikTok en op... ik ga nu niet rappen. Nee, okay. Op TikTok en op YouTube staat het ook. Spotify, alles eigenlijk. En heeft het ook een naam? Ja, onze eigen namen zijn gewoon artiesten. Hij heet Voskamp. Mats Voskamp. En het is Glenn Fontijn. Glenn Fontijn en Voskamp. En dan kunnen we gewoon vinden en dan kunnen we gewoon genieten van deze prachtige Hollandstalige muziek. Zeker, ja. Daar zijn we lekker druk mee bezig. Vertel even over zaterdag. Zaterdag geven we een feestje hier. In het Tammy's Café voor 12 tot met 17 jaar. Dus mocht het voor zaterdag geüpload zijn, kom gezellig. Ja, is leuk. Morgen? Ja, morgen dus. Ja, dat is morgen inderdaad. Ja. Snel, ja. Dus, met de bril op dan? Of, nee, wel zonder bril. Wel zonder bril. Nee, neem heel veel verschillende brillen mee. Neem meerdere mee. Maar hebben jullie optreden dan hier in het café? Ja, klopt. Ja. Dus met z'n allen. Is sowieso een jong publiek? 12 tot 17 is een vrij jong publiek, toch? Sowieso een jong publiek, maar dat komt heel erg door TikTok. Okay. Dus vandaar. Maar het is heel leuk om te doen. We zijn echt TikTok famous. Nou, klein beetje, hè? Klein beetje. Ja. Zijn we een beetje... Is dit jullie manager? Hij is producer, maar ook manager, hoor ik wel. Een beetje bescheiden. Ik kom er niet bij staan. We zijn een beetje bescheiden. Nee, hij is gewoon een man op de achtergrond. Ja, nee, het gaat goed. Daar hebben we die bril waarschijnlijk ook natuurlijk. Want als hij de man op de achtergrond is, kunnen we hem in de gaten houden. Precies. Maar nu is het verklapt, hè? Die heeft geen zin meer. Ja, nu weet iedereen het al. Nou jongens, veel plezier morgen hè? In het Tammy's Café. Was het Tammy's Café? Ja, daarom zoek ik het ook weer. De Frieske Vlogger. Oh, gaan we zeker kijken. Ja, gaan we doen. Ik ga even abonneren. Even liken ook, jongens. Ja. Doe je ook TikTok? Ja, ook TikTok, ja. Nou, we gaan even volgen hier. Ja. De Frieske Vlogger. En hoe spel ik dat? Frieske, F-R-Y-S-K-E. S-K-E en dan Vlogger. Ah, Ja, kijk. Ja, toch, ja? Ja, ik heb even gevolgd. Nou, super hé. Dankjewel jongens. Hey. Nou, veel succes morgen hè. Ja, een fijne dag. Ja, ontje. Hoi. Mooi bril, ja. Niet ruilen. Het is niet ruiken. Niet ruiken. Nou ja, ik denk niet ruilen, maar ik dacht eerst niet ruiken. Maar mijn vrouw is in gesprek, hè? Dus meteen wacht ze dat ze in gesprek is. Uit het gesprek. Is dit van jou? Ja. Is dit jouw handel? Ja. Ja. Wat zit er? Niet ruilen? Wat zit Nou, kijk, het is een panty. Daar weet ik al achter, maar... Ja, nee, snap ik wel. Het is een gevoerde panty. Ja, dat is nieuw. Maar kijk, het heeft met hygiëne te maken. Je kan een spiekerbroek ruilen. Of een andere overbroek kan je ruilen. Maar panties kan je niet ruilen laten. Zoals voor ondergoed eigenlijk. Ja. En je weet het nooit hoe ze ermee omgaan. Dus moet je dat niet willen. Maar ik zeg het eens verkeerd, dat is die niet ruiken. Nou, dat kan ook nog natuurlijk. Hè? Maar daar ga je de verkeerde kant op nou natuurlijk. Want nee, maar kijk, je moet er ontzettend uitzien tegenwoordig. Hoe je het verkopen, wat je verkopen. En als je kwaliteit verkoopt, je er nooit wat aan de hand. Dus wij hoeven niet te ruilen. Nee, zo, maar wie het vroeger oors dan? De consument kritischer worden of zo? Ja, zeker. Maar je moet er ook zelf achter staan aan de handel die je verkopen. Weet je wel? Kijk, als jou vroeger, dan keken ze daar niet naar. En dan zeiden ze van, dan luidt op een markt voor kraak of weet ik veel wat. Dat kan niet meer. Nee, maar dan ook kwaliteit leveren. Je moet er tegenwoordig kwaliteit hebben. Je moet er tegen een winkel op kennen. Nou, dat kennen we wel met deze handel. Aan de andere kant, als je het verkocht hebt, ze kennen net meer ruilen. Nee, maar we zetten het erop, we kaartjes leggen. Dat mensen kan weten dek. Ja, ze moeten het ook weten. Kijk, we hebben daar een andere kraam. Daar hebben we de overbroeken, laten we zeggen, gevoerd, ongevoerd. Maar die mogen ze gewoon ruilen. Alleen we geven geen geld terug. Maar dat is tegenwoordig is dat zo. Er is nu sprake van een rechter van. Kijk, er zijn meerdere mensen die dezelfde handel verkopen, snap je? Ja. En als jou dan bij een ander bij jou komt en die heeft die broek ergens anders haalt, ja, daar zitten wij niet op te wachten. Dat spelletje. Nou, wij hebben er geen last van. Je mag ruilen wat je wil bij ons, maar geen geld terug. Moet, hè? Nou, duidelijk. Ja. Nou, hier is het. De Jup zelfstuurs hoor. Hey, goeiedag, hoi. Dit is nou de Jup. Hoe spreekt ze er überhaupt uit? De Jup?
De Jub Self-Service Store. Ik heb begrepen, dit is een soort van avondwinkel. Je kerst dus de hele jongen dij kerst je dus heen om dingen uit een automaat te halen blijkbaar. Het is een beetje... Voor mij, ik ben een keer in Japan geweest, dat had me een beetje een Japans idee. In Japan had sowieso al van die vending stores. Je bent al weg trouwens, de Glen Fontaine man trouwens. Hè? Je bent al weg. Ja, daar komen ze al weer rond. Nee, hier komen ze weer rond. Daar zijn ze weer. Daar zijn ze weer. Nou, goed, maar goed, hier is een avondwinkel hier. Die is hier nij. En dan geven we nog even een inzien, want dan kerst je dus het warm ben waarschijnlijk 24 uur per dag hier. Maar ik weet net dat hier camera's bij. Ja. Dus we moeten zich inhouden. Rust. Rustig blijven. Herinneren ze weer. Glen Fontaine, had ik begrepen. Ja. Ik weet het nou. Dan kun je dus naar binnen stappen, dat gaan we ook doen. Zo, dan kun je naar binnen stappen. 24/7 open, heren. Vergeet je fietslampjes niet vanaf nu hier te kopen. Nou, dan kun je dus gewoon de hele nacht, 24/7, kun je dus spullen uit een automaat halen. Is het duur dan? Nou, een rollen Mentos voor 1,64. Nou, dat is een redelijk een prijs op zich. Maar goed, als je heel wat zin hebt, als je Mentos, ja, voor 1,64. Waarom net? Hè? Je bent eigenlijk zelf baas, hè? Je bent zelf gisteren van Keepkit, ja of nee? Nou, wat hebben we hier nog meer? Pleisters natuurlijk, earplugs, ook altijd handig. Face masks, sweatpads, USB-kabels, Milky Ways, panties, niet ruilen. Een lekkere chupa chup van €1. Hè? Ook altijd lekker. Een lolly van €1. Nou, denk ik, de mensen nog maar toevallig 2 uitvallen, maar... Nou, handkerchiefs, waarom we nog in? Ja, dit binnen. Van die, hoe die dingen weer, boesdoekjes, papier en boesdoekjes. Maar dat is van 1,40 en van €1. Ik weet niet zo goed wat het verschil is, maar hier is het verschil meer lagen. Hè? Nou, wat Monster is natuurlijk geen alcohol, dat zullen we net maaien, denk ik. Hè? OB, ook altijd handig. Ja, nou ja, dit is dus de nieuwe avondwinkel in de auto's. Zonder personeel verder, tenminste net in ieder geval zichtbaar. 24/7 draaien je gewoon trooier in de doelensteeg. Nou, op zich een mooie locatie, denk ik. Want de mensen zijn op stap en ze denken van... hé, ik moet nog wat hard. Dan kun je gewoon naar de Jubbe. De Jubbe? Zeg ik dat nog goed? Ik vind een aparte naam, een Jubbe. Nou ja. Voor de Jubbe misschien, hè? Nou, zo wat. Ja. Dan kun je weer in de andere kant op denken, hè? Ja. Het is gewoon zeer verkeerd. Het is gewoon een eigen pop. Het is een hele tinnen panty. Een hele tinnen panty, dus dat is de shit. Nee. Niet ruilen. Niet ruilen. Nou, we zijn nog even op de markt nog even. We rennen nog een beetje rondjeren. We zien nog even een beetje. We jou onze eigen even de kast jaren, hè, voordat we deze vlog definitief beëindigen, denk ik. Misschien komen er een heel interessant persoon in onderwijs. Het was net steeds. Het is inmiddels wat rustig hier bij de ballenkraam hier. Wat is het voor kraam? De vers voor u gebakken kraam. Had het een naam überhaupt? Of vind ik gewoon vers voor u gebakken? Ken je natuurlijk. We rennen een stukje verder hier. Want ja. Het is hier dan wat rustiger, maar misschien is het verderop wat drukker. Hè? Mag ik achterin het samen in? Ja, net. Nou, zullen we hier in de markt hier in de auto hier? Zijn al mensen te praten, maar ik hoor het heel gezellig. Ingrid gezellig hier in de auto. De meesten vinden je had je naar de zin. Ze vindt het noffelijk. Ze vindt het leuk. En ik ren hier achter. En ik hoop dat ik hem weer opbeuk. Maar ja, kijk, zijn bril van maken naar die horen, jongens. Hier achter te schenken. Ik ging gewoon zeggen achter. Dat is wel ideaal voor zulke presentatieklussen. Hè? Aan de andere kant, ja, dan ga je gewoon een zinnenbril op, toch? Ja. Je had ze voor mij net in orenkleuren. Maar... Met een solo dan? Ja, een solo, hè? Dan had ze die bril, hè? Nou, dat is ook wel leuke dingen, zoals Halloween. Ja. Halloween. Zo, Danny had even wat rust. Ja. Hij zit in een rust, Danny. Is de drukste drukte is voorbij? De drukste drukte is voorbij. Okay. Ja, zeker. Absoluut. Ja. Ja, tussen 1 en 3 heb je altijd 2 uur lang happy hour. Hè? Happy 2 hours. Dat is altijd het drukste moment van de markt. Dan gebeurt het ook een klein beetje. En daarna zakt het in één keer weer af. Dus ja. Nu is het een beetje bijkomen. Even aftellen tot we laten gaan opruimen. Hè? En dan gaan we daar zo meteen mee aan de slag. En dan rond 5:30, 6 uur richting huis waard. Dan is het weekend, hè? Dan is het weekend, ja. Ja, bijna weekend. Feest? 1 dag vrij. Dus zondag weer een jaarmarkt in Gordiek.
Op een gedik. Ja, op een gedik. Daar hebben ze volgens mij daar merken of zo. Wat hebben ze daar? Een soort van feest. Ja, ik kreeg nog een mailtje van iemand. Oh, ik daar ook langs wilde komen. Maar ik denk niet dat ik het doe. Nee. Bij deze, ik weet niet wie me gemaild heeft. Bij deze, jongen, ik kom net naar de gedikste merken, denk ik. Sorry. Dat zal hij jammer vinden. Maar jij bent er wel. Ik ben er wel, ja, inderdaad. Misschien kun jij voor mij dan invallen. Tegelijk. Ja, wat schuift het, hè? Dan moet even aan tafel, hè, natuurlijk. Hè? Dus, jij bent natuurlijk een handelsman, hè? Ja, zeker. Hè? Dus ieder zijn gewin. Dus, ja, nee, snap ik. Ja. Nee. Ik zou het ook nog wel leuk vinden op de toernooi, dus ik hoef er niks voor te hebben, hoor. Ja, dus sowieso is het mooi toch wat je doet. Een beetje reportages maken, mensen op straat aanspreken. Dus dat, ja. Nee, dat is inderdaad, ja. Goede analyse van wat ik doe. Nou ja, goed, hè, maar je bent sociaal actief daarin en wat dat betreft, ja. Mooi om te horen. Nou, hoe lang duurt het nou nog voordat je op gaat ruimen dan? Hoe laat is dat? Nog 4 minuten en 20 seconden. En dan ga je opruimen? Ga ik langzaam opruimen. Ja, niet te snel, maar... Zo. Ja. Ja. Oké. En hoe laat ben je nou klaar? Ik heb ongeveer 1,5 uur werk. Ja, hè? De marktregel is dat je officieel niet voor 5 uur mag opruimen, mag afbreken. Stiekem doen we dat wel altijd een beetje eerder, hè? Dus niet verder vertellen. Dus, ik zal niet verder vertellen. Dus, ja. Maar 4 uur meestal, klokslag om en nabij. Dan treffen we de voorbereiding om het langzaam op te ruimen. Dus dat, ja. En als het slecht weer is, dan vaak nog wat eerder. Met dit weer doen we gewoon wat rustiger aan. Dus, het is wel lekker warm, het is niet koud. Perfect marktweer, hè? Dus ja. Nou, prima, dan gaan we ook weer even verder. Ja, nou, succes. Ja, fijn weekend nog, hè? Succes op een gedik. Geweldig. Ja? Ja? Kent? Asmoen? Ja. Rennen we, draaien we? Ja. Hartstikke leuk. Oh, doe draaistek. Ja, ik zit er draaien. Hartstikke leuk dat je met mijn schoen aan. Moest bellen. Jongen, ja, Bram is stagiair. Die weet net hoe het werkt al hier. Af en toe gaat er naar de mist in. Maar goed, hij had de filmen, had er hartstikke goed in. Denk ik tenminste. Hartstikke leuk dat je hem schoen had. Doen toen een leuke video voor ons. Deel hem vooral ook even terug. Hier en daar in een of andere social media of zo. En dan zullen we de volgende keer weer. Na je week krijgen we een hele mooie nieuwe video van het dialectenrieren oer het Leeuwarders. Dat hier waarschijnlijk al wat trouw, want je stikt wat Leeuwarder interviews in. Dus dat komt helemaal goed. Meisken, ontjen.